We zijn vanochtend bij de reddingsbrigade in zwembad Eenhoorn. Hier wordt geoefend van 9 tot 11. Ik ben heel benieuwd wat ze hier doen. Waarom bestaat de reddingsbrigade? De reddingsbrigade is opgericht in februari 1972. De aanleiding was dat de gemeente, toen de tijd Oostburg, nu de gemeente Sluis, natuurlijk 12 kilometer kust heeft. En die 12 kilometer kust die moest worden beveiligd. En daarom is de reddingsbrigade in het leven geroepen, zodat wij strandwachten kunnen opleiden die het strand veilig kunnen houden voor onze recreatieve bezoekers. Wat wordt hier iedere ochtend gedaan? Iedere ochtend hier op de zaterdagochtend is het eerst natuurlijk inzwemmen, eventjes de spieren losmaken. Vervolgens gaan we allerlei technische oefeningen doen om te leren hoe je mensen moet redden. En in eerste instantie zijn het natuurlijk de hele kleintjes die vanaf 6 jaar hier kunnen komen met hun A- en hun B-diploma. Die leren in eerste instantie hoe ze zichzelf moeten redden. Dus die moeten echt gewoon met kleren aan het water in springen en uit het water kunnen komen. Niet in paniek raken. Allemaal van dat soort dingen meer. Ze moeten echt heel erg bewust worden van wat ze wel kunnen, wat ze niet kunnen. En daar helpen we ze bij. Op het moment dat ze wat ouder worden, dan gaan ze ook leren hoe ze anderen moeten helpen met uit het water te halen. Dus ze leren dan echt het zwemmen te redden om anderen te helpen. En op het moment dat je dan nog een stukje ouder bent, maar dan praat ik al over 14, 15, 16 jaar, dan krijg je de grotere diploma's en dan leer je hoe je leiding moet geven aan een redding. Dus er zit een hele gradatie in van hoe je jezelf moet redden tot en met van hoe je leiding kan geven aan een redding. Wat voor spullen worden gebruikt om mensen te redden? Nou, we gebruiken reddingsklossen. Die kunnen we naartoe gooien, naar de drenkeling gooien, zodat ze met een droge redding, zoals dat voor ons heet, de drenkeling op de kant kunnen halen. Droge redding betekent dat de redder droog blijft, niet het water in hoeft. Dat scheelt natuurlijk, want anders heb je 2 mensen die nat zijn en onderkoeld kunnen geraken. Met een droge redding blijft dus de redder droog en kan hij de drenkeling op de kant halen. Daarnaast hebben we ook natte redding, bijvoorbeeld met een rescue tube. Dan moet je dus daadwerkelijk het water in. En ga je dus inderdaad op die manier je drenkeling uit het water halen. Je moet er dus naartoe zwemmen. Dat betekent dat je zelf ook nat bent. Dus naast dat we onze drenkeling op het water halen, moeten we ook nog aan onszelf denken. Eigen veiligheid gaat altijd voor. Op het moment dat het voor ons als redder zijnde niet veilig is, ja, dan moeten we heel goed de keuze maken van wat gaan we dan wel doen. En een droge redding is dan natuurlijk een stuk makkelijker. Nou, wij zijn heel erg op zoek naar jonge leden. Wij willen heel graag weer aanwas hebben. Dus als er mensen zijn hier in West-Vlaanderen die heel graag willen leren zwemmen te redden, je bent van harte welkom op Reddingsbrigade West-Vlaanderen. Zaterdagochtend in zwembad de Eenhoorn in Oostburg. Zeker de jonge leden, die zwemmen van 10 tot 11. Kom 2 keer zwemmen, kijk even hoe het is. We werken aan je conditie, we werken aan het verbeteren van je zwemslagen en uiteraard doen we het zwemtredden gedeelte. Zwemspel is iedereen moet los worden. We zwemmen 2 schoolslagen, 2 vrije slagen en 2 rustslagen. Het water, Ja? drenkelingen Ja? en ze worden momenteel niet geraakt. Oké, en markeren die mensen nog? Dat weten we nog niet. Dat weet je nog niet. Nou, ik moet even zeggen dat ze dat nog niet weten. Heb je het al gevraagd dan? Krijg je horen. Heb je gevraagd aan hun of ze iets markeren? Nee, nog niet. Ze komen nu naar de kant.
leuke zwemvereniging. Heb je zin om lid te worden? Ga gerust eens langs. Tot ziens!